Welkom terug bij Recruitment TV, waar we vandaag verder praten met Roeland van Laar over HR-businessmodellen en de impact van de arbeidsmarkt. Roeland, als ik naar jouw model kijk, dan zie ik dat als je naar de markt kijkt, dan kijk je naar schaars, niet schaars in je kwadrant. En kritisch voor kernproces, ja of nee, laag of hoog, dat komt vanuit de interne organisatie. En dan plaats je dan ook echt vacatures of functies in het kwadrant om een aanpak of een recruitmentproces in te richten voor die functie. Moet ik het zo zien? Ja, wij hebben ook dat is ook redelijk klassiek, is dat recruiters die zijn dan op business unit niveau georganiseerd. Dus één recruiter is voor business unit A verantwoordelijk, maar ook voor B bijvoorbeeld. Maar wij gaan nu in ieder geval naar doelgroepen. En dat zit ook hier, het is hier aan gekoppeld, dat we ook kijken naar echte specialistische doelgroepen. Om bijvoorbeeld een voorbeeld te noemen, engineers. Daar gaan we recruitment dus op engineering zetten. Of op andere specialisten. Dus daar kan je dus gewoon kiezen welke recruiter is nou het beste in welk spelletje. Of een IT-specialist. IT is toch een aparte tak van sport. Dus daar heb je recruiters voor nodig die goed zijn in dat spelletje. Net zoals staffing, administratief ondersteunend. Dat klinkt heel simpel. Maar ja, je hebt daar misschien wel op een heel andere manier met recruitment te maken. Ja. En daar kan je ook voor kiezen om dat bijvoorbeeld via uitzenden alleen maar te doen. Dus je pakt eigenlijk per kwadrant je recruitment aanpak. Ja. En per kwadrant heb je daar wel weer een talentpool omheen. Ja. Is het dan ook echt een talentpool waar je dan contact mee onderhoudt? Of is dat, hoe moet ik dat praktisch voor me zien? Hoe werkt het in de praktijk bij jullie? Ja, een talentpool is eigenlijk, hebben we hier niet om de administratief ondersteunende functies gezet. Maar eigenlijk dus wel alleen maar over de specialistische, kritische en kernfuncties. Ja, hoe kom je tot een talentpool? Dat kan op verschillende manieren. Dus ook vanuit data, dat je gaat searchen. Dus via bepaalde tools op LinkedIn of via andere kanalen. Dat je dan je mensen gaat zoeken van wie passen nou op die profielen. Die ga je dus persoonlijk benaderen. Die ga je uitnodigen voor een event of voor iets interessants. Dus je raakt in gesprek. Je vraagt aan de mensen of ze opgenomen willen worden in de database. Want daar moet natuurlijk ook toestemming voor zijn. Ja. En dan kan je dus ook af en toe daar nog eens een nieuwsbrief naar sturen. Of je onderhoudt persoonlijk contact. En dat is denk ik ook wel belangrijk. Je ziet wel veel verhalen over digitalisering van recruitment. En allerlei dingen gaan er ook gebeuren. Ja. Dat geloof ik ook wel. Maar het blijft ondersteunend aan het persoonlijke contact. Het blijft mensenwerk. Ja, daar geloof ik sterk in. Ja. En als we dan kijken naar de traditionele huidige modellen en het model wat je hier hebt, wat is dan het grootste verschil? Nou, het grootste verschil is dat we vanuit analyse werken. Ja. Dus niet meer wachten tot er een vacature komt of er komt een bepaalde vraag en dan gaan wij lopen of rennen of we gaan aan de slag. Ja. Dat is dan heel typerend. En dat is ook altijd wel lastig, want dan gaan we eigenlijk pas starten. Maar eigenlijk proberen we een jaar vooruit te kijken. Want we kunnen ook wel heel ambitieus zeggen, nee, maar strategische personeelplanning, dat moet veel verder. En dat doen we ook wel. Maar echt de acties proberen we een jaar vooruit te kijken. En dan kunnen we nu al aan de slag met campagne voeren. Met het aanleggen van talentpools. Nou ja, wat echt anders is dat vast flex bij elkaar is. Dat we ook kijken van hoe kunnen we mensen die flex inzetbaar zijn binden en boeien aan een organisatie. Nou, dat is altijd wel lastig nu ook met ZZP'ers. Maar toch, bepaalde ZZP'ers of bepaalde flex mensen die zijn wat langere tijd bij een project bezig voor een organisatie. Dus worden daar ook bepaalde HR-tools ook beschikbaar voor gesteld. Dat is nog niet zo, maar daar moeten we wel over na gaan denken. Ja. Dus dat is een belangrijke, dus echt vanuit analyse, in plaats van wachten tot er een keer wat gebeurt. Ja. En vast flex dus bij elkaar. Ja. En in de keten, dus niet alleen vanuit HRM in samenwerking met de lijn, maar ook andere specialisten binnen een organisatie. Dat is dus ook bijvoorbeeld arbeidsmarktcommunicatie hebben wij ook wel in het team. Maar op corporate niveau hebben we ook een samenwerkingsverband met communicatie. Ook inkoop. Ja, die zit eigenlijk bij ons ook in het werkoverleg bij recruitment. Dus om ook over die kant constant na te denken. Ja. En dat maakt het ook leuk dat je dus een keten breed aanpakt. Ja. Heb jij voor de kijkers van Recruitment TV nog een laatste tip of advies? Ja, een tip, en die vind ik zelf natuurlijk ook heel erg leuk. Van durf te experimenteren met een andere aanpak. Dat kan natuurlijk ook wel veel
nieuwe ideeën opwerpen. Maar het kan ook wel eens fout gaan. Hè? Dus probeer eens een keer te gaan experimenteren met bijvoorbeeld een sourcer of met arbeidsmarktanalyses van hoe ziet dat er nou uit? Ja. Wat zie je nou met elkaar? En probeer ook een strategisch personeelplanning, probeer daar eens een gap-analyse van te maken. Ook al is die niet helemaal goed, maar probeer hem te benaderen, zou ik bijna zo zeggen. En blijf ook naar buiten kijken. Ik zeg altijd heel plat van je moet naar buiten. Hetgeen wat buiten gebeurt moet je naar binnen halen. Ja. En wat binnen gebeurt moet je ook vertellen aan de buitenkant. Dat doe ik eigenlijk hier ook. Ja. En daar leer je ook heel veel van. En probeer ook dat samen met anderen te verbeteren. Ja. En het bij elkaar te brengen. En bij elkaar te brengen, ja. Dankjewel Roeland voor het inspirerende verhaal. Dankjewel. Voor inspiratie en visies blijf kijken naar Recruitment TV.